voor de start. Go! Oh jeetje, dit gaat best wel snel. Nee! Oh jee. Ja, leuk joh. Ik ga hier helemaal door de haren. Willem gaat echt plangas joh. Dit is echt net normaal. Dit gaat echt super snel. Oh jongens, dit is best wel spannend. Maar je moet zien hoe snel het gaat. We gaan gewoon golven. Oh jee, oh jee. Oh jongens. Dit gaat mal. Ja, stap de tijd. 1 minuut 40. Klasse Willem, goed in. Dankjewel. Op naar Laura. Ik ben benieuwd hoe die doet. Dit is best wel zwaar. Nou, Willem is uit de boot. En Willem. je moet zo kuieren, jongens. En daar staat er al klaar. En dat er het kuieren klaar gaat. Op het hinder. Cool. Willem.